Oh yeah. Read the lips, read the lines, touch your screen, get connected, tune in for a special date, make that call and get elected. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hoe is de Oldtimer Flyer, de oudste versie van het vliegtuig eigenlijk gegooid? Eigenlijk is het ontstaan voor een samenkomst van piloten die elkaar eigenlijk hun oud toestel willen laten zien. Zo is het hier eigenlijk 25 jaar geleden ontstaan. Het zijn door een deel mensen die gekomen zijn en ze hadden een paar gemaakt, een beetje gedronken en zo is het ontstaan. En nu is dat gegroeid van 20 toestellen het eerste jaar. We hebben 54 gehad. Ja, het is weer een 100-tal toestellen zullen we hebben, 150 denk ik dat wordt gekomen. Maar vandaag is het nog goed weer, dus we gaan er natuurlijk nog een heel deel komen. En hoe komt het eigenlijk, hoe is het eigenlijk samenwerking tussen de club, de aeroclub in dienst en het militair? Want jullie mogen toch als een van de weinigen op het militair domein gebruiken. Is wel vrij goed. Waarom? Ik weet het niet juist. Ik denk omdat wij de piste zo mooi onderhouden en de militairen ze ook mogen gebruiken. En we huren ze eigenlijk ook wel. Laatst heb je de symbiose tussen Ja, het leger en de club. ja, we hebben nu eigenlijk een vrij goede verstandhouding met het leger. Hoeveel leden zijn er eigenlijk in de club en die allemaal een vliegtuig? De club is eigenlijk een vereniging vooral. En we hebben een 100-tal leden. En we hebben jaarlijks veel uitval, maar ook veel samenkomst. Dat is altijd een jaar, ik 25 jaar dan verdwijnen er veel. En die komen pas terug als we 35 jaar zijn. Zo groeit dat en wordt dat kleiner, een beetje groter tegelijkertijd. Ik ben altijd drieën, dus tegen ieder. Can you feel anything? Dus hij contacteert mij, dan gaan we eens vliegen, maar ik zie hem nu niet meer. Dus Ja, ik denk dat hem kan zijn als weg. Ja, dus dat ik zie het. Als het papier was, dan is het. Unisex, splendid choice. Private place, private level. Inner space, head control. Way of living, a unisex blend of choice. Private place, private level, an inner space, head control. Intercourse, interactive.
make that call and get elected. Oh, yeah.